Silakan duduk. Selamat malam semua. Welkom allemaal. Luar biasa. We staan bij het buitengewoon. Ini Natal yang pertama untuk pelayanan Sion tanpa orang hebat yang terkenal, pendiri dan sebagai pengurus Apollo bersama istri. Ini Natal yang pertama tanpa pelayanan. Dit is de eerste kerstdienst die we hier bij de Sion houden, zonder de oprichters van de Sion Stichting, om Pancho en Dr. Prees. Hari ini hadir Ferdinand dengan Bina Vandaag pertama mereka. Ferdinand en Nina hier bij ons Ayo aanwezig. kita sambut Om te staan. luar biasa. Buitengewoon. Beberapa waktu yang lalu ketika saudara-saudara pengurus memikirkan masalah Natal ini, Een tijd geleden, toen wij hier de gemeenteleden overpeinzen over de kerstviering, tidak ada seorang pun di antara saudara itu yang percaya bahwa ini bisa terjadi. er is geen van ons die kunnen geloven dat het vandaag de dag heeft kunnen gebeuren. 5 Januari 2023, 5 januari 2023, Pak Poljo kena pendanaan. even om Paul zo een hersenbloeding opgelopen. Natal terakhir Sion itu Desember 2019. En de laatste kerstviering was 19 december 2019. Setelah itu tidak ada Natal karena COVID. En daarna is er geen kerstdienstviering geweest vanwege corona. 6 April 2020 En 6 april 2020, kami menyebut mamanya Sion, yaitu Ibu Tris. en denk daar ook Dr. Prees, Tuhan panggil. die dus de Heer heeft teruggeroepen. Nah, ketika kebaktian Sion bisa mulai lagi secara langsung 2023, En toen we langzamerhand weer terug konden komen tot de reguliere diensten in 2022. tapi saudara kita Pak Poljo kesana. Maar helaas is het zo dat een Paul zo ziek raakt. Akhirnya semua memutuskan En uiteindelijk is er besloten bahwa Sion ini milik Tuhan. dat Sion behoort aan de Heer Jezus Christus. Pelayanan ini milik Tuhan. En deze dienstvoering behoort ook aan de Heer. Masing-masing kita akan tunggu giliran kapan dipanggil Tuhan. En ieder van ons zal deelnemen uiteindelijk dat we zelf worden geroepen tot de Heer. Tetapi pekerjaan Tuhan akan terus ada sampai Yesus datang. Maar de werk van de Heer zal blijven doorgaan tot de wederkomst van Jezus. Dan terbukti hari ini. En dat is vandaag de dag ook opnieuw bewezen. Bina, Ferdinand dan adik-adik, Dina, Ferdinand en alle zusjes en kalian boleh broers, bangga. die we mogen trots zijn. Yang papa mama percayakan kepada, yang Tuhan percayakan kepada papa mama, Wat jullie vader en moeder aan hun heeft toevertrouwd, tetap ada sampai hari ini. is vandaag de dag hier nog steeds aanwezig. Sebagai manusia kita bisa berkata, En als mens zijn kunnen we uiteindelijk zeggen Baby dan Tris selamat Natal di sana, lihat apa yang ada ini. dat op Paul en Dr. Prees vanuit de hemel kunnen terugkijken hoe bijzonder dit is geworden. Kok ada yang amin? Amen. Luar biasa. Het is echt buitengewoon. Nanti ada acara-acara yang hebat. En er zullen vele bijzondere diensten worden gehouden in het land. Ya, sebentar tadi bisa tolong cek atau siapa? Aku mana aku? Tolong bantu cek. Ya, tolong yang di Zoom, Instagram, Facebook bisa dengar jelas suara saya. Even nagecheckt of iedereen via luisteren of kan meeluisteren. Nanti aku jadi operatornya ya. Silakan. Dus iedereen heeft vele talenten hier. Penerjemah saya pengkhotbah dari Belanda namanya Sander. Faknya apa? Susah nyebutnya. Van der Spoor. Ya, sebutin namamu. Mijn naam is Sander van der Spoor. Ya, Sander saya dan yang Alexander. En dat is hoe Daniel is. Puji Tuhan, kita mau merenungkan firman Tuhan. Laten we samen in het woord gaan duiken. Ya, dari Amerika, dari Australia, dan juga Indonesia sudah banyak. En vanuit Amerika, Indonesië en Australië zijn er ook aanwezig. Jerman saya juga ada tadi. En ook sommige broeders uit Duitsland zelfs vandaag. Puji Tuhan, kita akan merenungkan arti Natal. Laten we vandaag met z'n allen het kerstviering overdenken. Saya tanya kepada saudara, kalau saudara mendengar kata Natal, mikir apa? Als wij terugdenken over de kerstviering, waar denken we Salah jawab, awas. Pas op dat je niet Nah, itu yang salah. Kado
digabung dengan kado itu salah besar. Als we bij kerstviering alleen maar denken over het ontvangen van cadeautjes, dat is een verkeerde gedachte. Memang pencipta alam semesta memberi kado kepada manusia. Het is wel zo dat de Heer ons vele cadeaus kan geven. Dia menjadi manusia. En onder andere door hier als mens op aarde te komen. Tapi setan rusak. Maar de duivel heeft ervoor gezorgd dat het allemaal gebruikt en kapot wordt gemaakt. Siapa yang cari kado akhirnya? En wie zorgt eigenlijk voor de cadeaus? Enggak ngakuan. Dus iemand die dat niet wil toegeven. Nee. Ayo, siapa yang cari kado akhirnya? Wie is uiteindelijk de cadeau geworden? Kita tuh manusia, kita manusia. Ya kita tuh. Wij. Ayo, saya mau buktikan. En ik wil met jullie dat bewijzen. Kalau memang kita merayakan kelahiran Tuhan Yesus, Als we daadwerkelijk de wedergeboorte van Jezus Christus vieren, saya tanya kepada saudara, wil ik aan jullie vragen. sering diundang orang ulang tahun? Sering diundang orang ulang tahun? Worden we vaak uitgenodigd als iemand verjaardag viert? Bahkan seringkali nggak diundang-undang diri sendiri malah. We moeten niet alleen maar ja knikken, maar we moeten erover denken. Nah, kalau kita diundang orang ulang tahun, Als we worden uitgenodigd door een jarige, memperingati hari kelahirannya, dat we denken over zijn geboortedag. yang dapat kado siapa? En wie is degene die dan die cadeau ontvangt? Nah, jangan pernah lupa. Doe maar niet als Siapa yang dapat kado? Wie krijgt nou de cadeau? Nah, kalau kita betul-betul merayakan kelahiran Tuhan Yesus, jujur yang dapat kado harusnya siapa? Als we daadwerkelijk de verjaardag van Jezus vieren, wie is eigenlijk die cadeau ontvangt? Tapi gereja, ya kita cari kado. Maar wij als kerk, wij zoeken juist het cadeau. Aneh, lucu atau bagaimana? Is dat raar? Is dat grappig? Of wat vinden jullie ervan? Awas yang nagih kado hari ini. Pas op, hè, ze het verkeerd antwoord weer. Saudara, kado yang terbaik yang Tuhan Yesus ingin dapat dari kita, Het beste cadeau dat Jezus Christus van ons verlangt, bagikan kasihnya kepada orang-orang yang ada di sekitar kita yang belum tahu kasih ini. dat wij de liefde doorgeven wat Jezus Christus aan ons heeft gegeven, dat we dat ook weer kunnen doorgeven aan de mensen om ons heen. Amin. Amin. Mengapa kita kesulitan membagikan kasih itu kepada orang-orang yang ada di sekitar kita? Maar waarom is het zo moeilijk om die liefde door te geven aan de mensen om ons heen? Karena kasih itu dibuat sebagai agama Kristen. Want de liefde wordt vaak op een verkeerde manier gebruikt door het geloof van de christen zijn. Nah, ini yang orang tolak. En dit is datgene wat vele mensen juist niet willen aannemen. Saya harus meyakinkan gereja di Belanda dan gereja di seluruh dunia Ik moet er altijd van overtuigd zijn dat de kerk in Nederland en over de hele wereld, bahwa begitu nama Yesus disebut, op het moment dat het door de naam van Jezus wordt opgenoemd, maka orang dari agama apa saja langsung menolak. dat vele mensen van andere geloofsovertuiging juist wat verzetten of tegen in de strijd gaan. Karena Tuhan Yesus sudah terlanjur dinyatakan orang Kristen. Want Jezus Christus is door vele andere geloven al gezien als christen zijnde. Padahal Tuhan Yesus bukan Kristen. Maar Jezus Christus is geen christen. Bahkan Tuhan Yesus pun tidak mendirikan agama Kristen. Nou, Jezus heeft ook niet bedoeld dat het christendom wordt opgericht. Saya mau yakinkan saudara, Ik wil jullie nog verder daarin overtuigen. Katolik, Kristen, Reformed, Baptis, Pinkster, semuanya bukan dari Tuhan. Alle geloofsovertuigingen, of nou protestanten zijn, Pinkster of wat dan ook, komt niet van God of Jezus. Justru agama ini, gereja ini yang membuat orang menolak kasih ini. Het is juist degene die dit allemaal heeft gestart, die heeft ervoor gezorgd dat vele mensen het geloof niet willen aannemen. Gereja akan berhasil menyatakan kasih Tuhan kepada manusia De kerk kan alleen maar succesvol worden als we de manier van de liefde kunnen voortgeven. kalau kita berhasil Als wij in staat zijn of het ons lukt, mengeluarkan Tuhan Yesus als we de Jezus Christus eruit kunnen halen dari agama Kristen. vanuit het geloof als christen zijn. Enggak ada yang amin. Waarom zegt iemand amen? Het is een moeilijk onderwerp. Selama Tuhan kita Yesus Kristus masih di dalam agama Kristen, Zolang Jezus Christus nog steeds alleen maar gezet wordt in het christengeloof, maka nama ini menjadi penghalang buat seluruh orang menerima kasih ini. zal de naam Jezus Christus juist vele mensen beletten om de daadwerkelijke liefde van hem te kunnen ontvangen. Di tempat ini sekarang ada orang Islam. Er zijn vandaag de dag ook mensen die in een ander geloof hebben. Sebut aja orang Islam. Oh, sebelum kita Ook ngobrol. moslims. Gak usah. Jangan tanya yang mana.
Je hoeft niet te vragen wie dat zijn. Di ruangan ini ada orang yang gak ngaku Kristen, gak beragama ateis. Er zijn mensen in deze zaal die nog niet het geloof van Christen hebben of een ander geloof. Nah, yang saya sebutkan jangan tersinggung saya ngomong ini ya. En wees niet teleurgesteld als ik dit opnoem. Mengapa saya berhasil membawa orang-orang itu untuk datang ke acara kebaktian ini? Waarom ben ik in staat om mensen juist in deze dienst bij elkaar te brengen? Karena mereka walaupun kenal saya sebagai pendeta, Ondanks dat ze mij kennen als een voorganger, tapi saya tidak pernah memaksa mereka untuk pindah agama Kristen. maar ik dwing ze nooit toe om een christengeloof aan te nemen. Natal Het kerst itu artinya Tuhan menjadi manusia. betekent niks anders dan dat God mens is geworden. Manusia yang tanpa agama. De mens die zonder een geloofsovertuiging is. Loh, enggak amin. Waarom zeg je dat amen? Saudara percaya Yesus bukan beragama Kristen? Geloof je nu dat Jezus Christus eigenlijk geen christenovertuiging Betul. geloof is? Ja of nee? Tuhan Yesus tidak pernah mendirikan agama Kristen. Jezus Christus heeft nooit een christendom opgericht. Saudara enggak menunjukkan yang itu. Het lijkt wel alsof we het nog niet echt snappen. Jangan takut lapar. Nanti ada makanan ketan kelapa dari Tutti Wisnu Tutti, luar biasa. Alsof we nu niet over het eten te denken, dat komt later het was allemaal. Nggak tahu, ketan kelapa. Ketan kelapa. Bahasa Belanda ya ketan. Dan, ja, maar dan komen ze. Het is lekker, laat ik het zo zeggen. Dan sama apa mana? Tutti mana yang buat ini mana? Dus het doet een test. Oh, dan apa tadi profet atau rasul? Apa nih? Rasul. Risoles, ook lekker. Itu dia yang berkorban saudara makan ini, bukan dari kasnya pelayanan Sion. Dit is allemaal door de giften van zuster Tutti zelf. Ya, kita lanjut. Laten we verder gaan. Jadi Tuhan hadir menjadi manusia, Dus God is naar de wereld gekomen om tot mens te worden. bukan manusia beragama. Dat betekent niet dat hij komt door mensen die een geloofsovertuiging Oh, hebben. orang. Jadi orang seperti Hij kita. komt hier op aarde puur om mens te worden. Kita buka Ibrani 2 ayat 14. Laten we openen uit Hebreeën 2 vers 14. Ibrani 2 ayat 14. Hebreeën 2 vers 14. Oh, luar biasa kalau kita membaca firman ini. En dit zal een hele openbaring geven als we dat gaan lezen. Vers 14. Ya, langsung aja baca. Sluit als volgt uit de versie het boek. Omdat wij mensen van vlees en bloed zijn. Nah, pelan-pelan. Karena manusia yang dicintai oleh Tuhan itu Want de mensen die door God zijn geschapen. terdiri dari daging dan darah. Wij zijn ontstaan door vlees en bloed. Jangan bilang dari petak dan terong. Dat is niet van patat of terong of mayonaise. Betul? Waarom niet? Dari daging dan darah. Van vlees en bloed. Nah, terus En volgens is hij ook een mens van vlees en bloed geworden. maka itu Tuhan juga mau menjadi manusia seperti kita yang punya tubuh dan punya darah. Dus God heeft besloten dat hij ook een mens van vlees en bloed wil worden. Untuk apa? Maar waarvoor dan? Lanjut. Want alleen als mens kon hij sterven en zo de duivel die de macht over de dood had machteloos maken. Saudara perhatikan, ini Natal itu luar biasa. Deze vers is zeer buitengewoon. Musuh manusia yang terakhir De grootste vijand van de mensen, bukan penyakit, dat is geen ziekte. bukan gak punya uang. Het gaat niet om financiën. Nah, saya mau ngomong ini dulu. Maar ik wil het volgende aan jullie uitleggen. Siapa yang percaya tidak punya uang itu masalah? Wie gelooft dat als je geen geld hebt, dat dat een probleem is? Ayo, angkat tangan, saya tanya. Heb je handen op? Wees niet bang. Ayo, betul gak punya uang itu masalah? Is het waar dat als je geen geld hebt, dat het een Yang probleem kuat is? jawabannya. Betul gak punya Is uang dat itu waar of masalah? niet? Salah. Dat is fout. Dengar ini baik-baik. Oh jee, luister goed. Salahnya di mana? Maar waar zit die fout dan? Kalau saudara berkata orang hidup gak punya uang itu masalah, Als wij zeggen van als wij als mensen geen
geld hebben, dat het een probleem is. Berarti orang banyak duit Dia nggak nggak punya masuk, masalah. Betekent nggak dat bisa. als Yang namanya eigenlijk Eka Wardana ini. wel geld hebben. Eka Wardana dari tadi nggak masuk. Nah ini betul atau salah? Is dat waar of Dari niet? tadi minta request tapi nggak dapat. Orang punya banyak duit nggak punya masalah. Als mensen veel geld hebben, hebben ze dan geen probleem of wel? Nah, jadi yang betul yang mana? Dus welke is nou waar? Dengar dulu, suara jangan diskusi, dengar dulu. Luister even goed. Tadi saya tanya pertama, Ik vraag als eerste, orang nggak punya uang masalah atau tidak? als mensen geen geld hebben, hebben ze een probleem. Yang bilang tidak, itu jawab masalah. Yang bilang tidak. Request nanti kalau dia request dia bisa gabung di sini masuk dia Saudara tadi menjawab, Dibiarin aja, nggak ya, punya uang biarin. itu masalah, jangan bohong loh ya mas. Ik vraag het nogmaals, je moet niet liegen dit keer. Maka itu kalau saudara berkata orang nggak punya uang itu masalah, Dus als wij zeggen van mensen die geen geld hebben dat ze problemen hebben, berarti saudara berkata orang punya banyak uang nggak punya masalah. dat betekent met andere woorden dat mensen die wel geld hebben, dus geen probleem Tapi saya hebben. tanya saudara jawab orang kaya pun punya masalah. Dus met andere woorden, zelfs de rijke mensen hebben ook problemen. Jadi benar yang mana? Dus is het waar of niet? Yang benar adalah justru nggak punya uang itu nggak punya masalah. Maar de waarheid is eigenlijk, als je geen geld hebt, is eigenlijk dat je ook geen problemen hebt. Saya mau buktikan. En ik wil dat aan jullie bewijzen. Orang yang nggak ada masalah, nggak. Orang yang nggak punya uang, makanannya sederhana yang mewah-mewah. Mensen die geen geld hebben, hebben ze een luxe eten. Sederhana yang mewah-mewah kalau nggak punya uang. Dus mensen die geen geld hebben, kunnen ze met eten of niet? Tadi lebih baik ternyata yang susah silau bener nih. Ternyata orang yang makanannya sederhana itu jauh lebih sehat daripada orang yang makannya mewah. Het is bewezen dat mensen die simpel eten hebben, die juist een veel gezondere eetstijl hebben dan mensen die veel geld hebben. Mana yang tetap tidur kalau ada pencuri masuk ke rumah? Mana yang tetap tidur kalau Wie blijft slapen op het moment dat er een dief in huis komt? orang miskin atau orang kaya? De arme of de Ayo coba jawab yang betul. Welk is het juiste antwoord? Nah, orang kaya kalau memasukkan pencuri rumahnya dia ngapain? Als een dief een rijkmans huis binnengaat, wat gebeurt er? Jadi tetap lebih enak orang nggak punya uang. Dus het is nog steeds fijner als je helemaal geen geld hebt. Sering di rumah nggak banyak keluyuran. Als je vaak thuis bent, dan betekent ook dat je niet veel dingen hebt om weg te kunnen nemen. Nggak bisa belanja apa-apa dia di rumah saja. Je kunt ook geen boodschappen doen, want je moet maar thuis blijven. Saya tanya lagi, En ik wil nog een vraag stellen. mana yang Tuhan Yesus katakan dia pernah punya uang atau tidak? Waar is ergens in de Bijbel gezegd dat Jezus Christus geld bezat? Tidak. Nergens, toch? Buktinya, En het bewijs is, waktu dia harus bayar pajak rumah sembahyang, rumah ibadah, toen hij erop uit moest gaan om belasting te betalen voor de kerk, de gemeente. saya nggak tahu kalau di Belanda, kalau di Jerman orang Kristen harus bayar pajak dipotong langsung. Di Belanda gitu juga Ik tidak. weet niet hoe het in Nederland is, maar in Duitsland moet je belasting betalen als je een kerkgemeente hebt. Di Jerman dipotong langsung. En in Duitsland wordt het meteen afgeschreven. Nah, ketika harus bayar pajak dia nggak punya uang, dia terikat. Dus op het moment als ze belasting moet betalen en je hebt geen geld, wat gaat ze dan doen? Ze gaan vissen. Betul? Is dat waar of niet? Maar kita kalau kita sering nggak punya uang sudah seperti Yesus. Dus als wij geen geld hebben, kunnen wij eigenlijk doen zoals Jezus. Amin. Nou, ik zeg er iemand amen. Pokoknya bagaimanapun juga enak orang yang uangnya pas-pasan. Het is nog steeds fijner als je geld hebt die gepast is. Untuk berbuat dosa itu bayar. Als wij zonde begaan, betalen we daar ook de prijs voor of niet? Gak ada dosa gratis. Er is geen zonde die gratis is. Betul? Is dat waar of niet? Loh, katanya ada nggak dosa gratis? Ik vraag jullie, is er een zonde die gratis is? Nah, orang lihat pornografi bayar internetnya. Als wij vandaag de dag op internet kijken, zijn veel dingen gratis. Betul? Is dat waar of niet? Narkoba, drog itu mahalnya luar biasa. Drugs daarentegen kost heel erg veel geld. Makanya kalau orang nggak punya uang cuma jaki di kanan, ya diam saja. Dus als we arm zijn, hoeven we geen zorgen te maken. We hoeven alleen maar te lachen, want we hebben toch niks. Maka itu Tuhan Yesus pernah jadi manusia. En voor die reden ook is Jezus Christus mens geworden. Secara jujur, En
eerlijk, di dunia ini lebih banyak orang miskin atau orang kaya? en op deze wereld zijn er meer armen of meer rijken? Ayo, lebih banyak orang kaya atau orang miskin? Di Meer dunia ini rijken of armen? Hoe kiezen? orang miskin Er lebih. zijn veel meer armen in de wereld. Maka itu raja segala raja tidak lahir di istana tapi di kandang binatang. En daarom is Jezus Christus ook geboren in een stal en niet in een paleis. Betul? Is dat waar of niet? Menunjukkan kemiskinannya. Om zijn armheid, zijn arme status te bereiken. Dia mewakili kita. Hij vertegenwoordigt ieder van ons. Nah, karena Tuhan musuh terakhir manusia itu bukan penyakit, bukan uang, Dus de grootste vijand van Jezus Christus is niet geld of ziekte, manusia. Musuh terakhir manusia, maar dat is de mens. kematian. En dat is de dood. Musuh terakhir manusia adalah kematian. Dus de laatste vijand van de mens is de dood. Betul tidak? Is dat waar of niet? Nah, ayat ini memberitahu kita En deze vers vertelt ons ook supaya dia Tuhan bisa merasakan mati. zodat hij ook kon ervaren wat de dood is, Dia perlu darah dan daging had hij vlees en bloed nodig. supaya maut dikalahkan. Zodat de duivel verslagen kan worden. Saya harap saudara mengerti hati Tuhan ini. En ik hoop dat jullie begrijpen hoe het hart van Jezus Christus werkt. Hanya supaya dia bisa mati mengalahkan maut, Tot hij in staat is dat hij de dood kan overwinnen, zodat hij de duivel kan verslaan. maka dia harus punya darah dan daging. Nogmaals, omdat hij dus vlees en bloed nodig heeft. Ibrani 10 ayat 5. Hebreeën 10 vers 5. Lihat firman ini saudara. Ibrani 10 ayat yang kelima. Hebreeën 10 vers 5. Daarom heeft Christus toen hij in de wereld kwam gezegd: God, u verlangde geen offers of offergaven, maar u hebt mij dit lichaam gegeven om het als een offer te geven. Terganggu. Nggak bisa. Waktu Yesus mau masuk ke dunia, dia diskusi dengan Bapa di surga. Toen Jezus naar de wereld wou gaan komen, had hij een discussie met God. Korban dan persembahan Offergaven, slachtoffer offergaven, tidak diminta oleh Bapa di surga. werd niet gevraagd door God in de hemel. Tetapi Maar Bapa di surga menyediakan tubuh bagi Tuhan Yesus. Maar God heeft een lichaam voorbereid voor Jezus Christus. Maka itu dia lahir sebagai bayi. En daarom is Jezus Christus geboren als een baby. Nah, sekarang kita tanya, En daarom willen we nog verder vragen. tubuh ini untuk apa? Buat Waar Yesus. is dit lichaam dan voor? Ayo jawab. Antwoord. Waar is het voor besteld? Ayo jawab. Ingat ada ketangkep apa? Jangan mikir apa soal Antwoord. Ik denk aan mijn honger. Untuk apa tubuh itu? Korban. Supaya dia bisa mati. Met als enige doel, zodat hij ook kan sterven. Luar biasa, saudara. En dat is buitengewoon. Itulah kasih Tuhan kepada manusia. En dat is dus de liefde die God wil bewijzen aan de mensen. Waktu saya masih kecil, Toen ik nog klein was, saya tuh pernah mikir begini. dacht ik het volgende. Nah, saya ingin saudara juga ikut merasakan pikiran saya waktu masih kecil. En ik wil dat jullie ook een beetje meedenken of meefantaseren toen ik klein was. Bisa nggak Maria hanya hamil 3 bulan terus melahirkan? Is het mogelijk dat Maria alleen maar 3 maanden zwanger is en dan een kind kreeg? Coba jawab. Bisa. Dat willen we allemaal. Lo betul nggak? Lu saya tanya bisa atau tidak? Ik vraag me, kan het? Het kan. Begitu Yesus lahir, kandungan cuma 3 bulan, langsung umur 3 hari dia korban. Bisa. Op het moment dat Jezus Christus nog in de buik was en dat hij 3 maanden oud was, Bisa korban. kon hij al prediken, ja of nee? Bisa. Hij kan het wel. Tapi kenapa tidak bisa? Maar waarom kon hij Kenapa niet? tidak mau? Of waarom wilde hij het niet? Maria harus mengandung normal 9 bulan 10 hari. Maria moest nog steeds 9 maanden de baby dragen. Siapa pernah dengar ada bayi lahir langsung tertawa? Heeft er iemand gehoord dat een baby die net geboren is meteen gaat lachen? Wih, kalau ada bayi lahir tertawa, dokternya kena serangan jantung. Als het zo is dat een baby gaat lachen tijdens de geboorte, krijgt die dokter zelf een
Dat is een teken van lijden. Dan waktu Yesus lahir pun dia menangis. En toen Jezus geboren werd, ook hij huilde. Bayi normal. Een normale baby. Coba renungkan lagi. Overpeinzen we de volgende. Berapa tahun Tuhan Yesus nganggur dan berapa tahun dia melayani? Hoeveel tijd spendeerde Jezus dat hij niks deed en de tijd dat hij ging dienen? 30 nganggur, Dus 30 jaar deed hij niks 3,5 tahun dia melayani. en 3,5 jaar diende hij. Kalau Tuhan pakai otaknya orang Tionghoa, Als Jezus Christus de gedachtegang van de Chinezen pasti dibalik. zal het vast en zeker omgedraaid zijn. Betul nggak? Otaknya orang Tionghoa kan bisnis terus orang Tionghoa. Ja, Chinezen weten vaak zaken doen. Dulunya atau tidak Is saya dat waar of niet? Jadi dibalik 3,5 tahun dia nganggur, 30 tahun dia melayani. Dus omgedraaid, dus 3,5 jaar deed hij niks en 30 jaar is hij alleen maar aan het dienen. Bisa nggak mikir seperti itu? Kunnen wij op die manier denken, ja of nee? Lu saya tanya, kayak jawab lah. Is dat mogelijk, ja of nee? Memang takut salah. Ya jangan takut salah. Salah Ik wil niet zeggen dat er alleen fouten antwoorden. Namanya murid kok kita ini belajar. We zijn hier aan het leren met elkaar. Kita buka Lukas 3 ayat 24. Coba lihat ya. We gaan eens kijken, Lucas 3. 3. Sabar maaf. Bedoeld hoor. Lukas 3:23. Lihat angka ini. Lucas 3, vers 23. Laten we lezen wat daar staat. Luar biasa ini firman En dat is Tuhan. buitengewoon. Het gaat over de voorouders van Jezus. Vers 23. Jezus begon in het openbaar op te treden toen hij ongeveer 30 jaar oud was. Saudara, sampai hari ini Tot vandaag de dag, broers en zusters. seluruh manusia di dunia percaya In de hele wereld, in de geloofswereld, bahwa seorang manusia akan disebut dewasa, dat een mature, mens matang, volwassen is itu umur 30. als hij of zij 30 jaar oud is. Hebat. Dat is buitengewoon. Sudah lebih 2000 tahun tulisan ini. En deze vers is al meer dan 2000 jaar oud. Angka ini tetap berlaku sampai hari ini. En deze jaar geldt vandaag de dag nog steeds. Bahwa seorang manusia akan disebut matang, mature, dewasa. Dat Itu een mens betul. volwassen wordt beschouwd als hij 30 jaar oud is. Nah, kalau Yesus mulai melayani umur 30, Dus op het moment dat Jezus begint te dienen op zijn 30ste, berarti dia sudah jadi manusia dewasa. betekent dat hij ook een volwassen persoon is geworden. Sudah pernah merasakan sakit, tertolak, dihina, difitnah, dan macam-macam Hij dikhianati. heeft al vele verleidingen moeten doorstaan. Leidersweg, verdriet, rouw, alles wat de mens heeft meegemaakt. Maka itu tidak ada alasan kalau ada di antara kita Dus daarom moet er geen enkele twijfel of smoesjes zijn onder ons. pernah dibenci orang, Dat we zeggen van, oh, we worden door iemand gehaat. pernah ditipu, Of we zijn een keer beduveld. pernah dihina, We zijn bedrogen. pernah difitnah, We zijn bedreigd. pernah dikhianati. Of uitgescholden. Verraden. Yesus sudah pernah mengalami semua. Zelfs Jezus Christus heeft dat allemaal ook meegemaakt. Suatu kali waktu saya jadi guru sekolah minggu, Op een dag toen ik een leraar van de zondagschool was, ada seorang anak tanya kepada saya. er was een klein jongetje of kindje die aan mij vroeg. Waktu saya membacakan Ibrani 2 ayat 14 tadi, Toen ik deze vers wou gaan lezen, bagaimana Yesus menjadi manusia seperti kita? dus hoe Jezus Christus als mens is geworden. Pernah mengalami semua yang tidak baik dari manusia ini. Dat we alles hebben meegemaakt wat niet goed als mens zijn. Salah seorang anak di kelas saya itu, dia tuh mikir betul. En er was een klein kind die aan het nadenken was daarover. Akhirnya dia angkat tangan. En hij heeft zo een hand op. Om, tanya om. En hij vroeg, oh, mag ik u wat vragen? Tanya apa kamu? En ik vroeg aan hem van, wat wil je vragen? Tuhan Yesus tahu gitu, Tuhan Yesus pernah sakit gigi. Is het ook zo dat Jezus Christus ooit kiespijn heeft gehad of niet?
Saudara terus terang itu nggak pernah kepikir. En zelfs ik kon daar niet bij over terugdenken en van hé, dat is ook eigenlijk waar. Ayo, kalau saudara guru suami kita jawabannya apa? Als wij zelf zondagsschooleraar of lerares zijn, hoe zouden wij daarop antwoorden? Pintar saudara. Ja, hij heeft dat ook meegemaakt. Heel goed. Een 10. Tuhan Yesus pun pernah sakit gigi. Zelfs Jezus Christus heeft ook kiespijn ervaren. Percaya dia pernah kembung juga perutnya waktu masih bayi. Heeft hij ook meegemaakt dat hij als kind Kembung. Bahasa Belandanya apa? open buik of een dikke buik? Oh, een dikke buik. Ja. Oh, hij heeft dat ook meegemaakt. Satu kali di sebuah kebaktian, En een of andere kerkdienst had ook saya meegemaakt. menyatakan kebenaran ini. En ik vertelde ook over deze waarheid. Ada seorang ibu berdiri bertanya, En er was een vrouw die stond op en die vroeg op een gegeven moment. Tuhan Yesus pernah merasakan sakit hati istri disakiti suaminya? Heeft Jezus Christus ook een keer ervaren dat hij zich verdrietig voelde omdat hij werd verdriet aangedaan door zijn vrouw? Waduh, saya belum pernah berpikir itu. En hij moest eerlijk bekennen, zelfs ik heb daar nog niet Tapi Roh Kudus luar biasa. Maar de Heilige Geest is zeer buitengewoon. Ada nggak istri dikhianati suami? Is er zijn vrouwen die worden bedrogen door de man? Ada nggak suami dikhianati istri? Of andersom? Nah, Tuhan Yesus pernah dikhianati Judas. Zelfs Jezus Christus heeft mij meegemaakt omdat hij ook werd bedrogen door Judas. Betul atau tidak? Is dat waar of niet? Maka itu dia sudah pernah merasakan sebagai manusia alami. Dus daarom heeft hij ook hetzelfde meegemaakt als mens zijnde. Maka itu hari ini, En daarom ook vandaag de dag. jangan ada seorang pun di antara kita, Laat er niet iemand onder ons zijn. baik yang langsung ikuti di sini maupun yang ikuti di rumah. Of je nou hier aanwezig bent, of je de livestreaming. Oh, aku ini paling susah di dunia. Oh, aku ini paling menderita. We moeten niet gaan zeggen, oh ik heb een lange leidensweg op deze wereld, want ik heb veel problemen. Jangan sombong. Wees niet trots of ontmoedig. Tuhan Yesus pernah mengalami semua. Jezus Christus heeft dat ook allemaal meegemaakt. Amin. Amen. Jadi gak usah takut mengalami apa saja. Dus we hoeven niet bang te zijn voor dingen die wij meemaken op de wereld. Beberapa jam sebelum Pak Paul dipanggil Tuhan, En enkele uren voordat Oom Paul werd teruggeroepen door de Heer. Ferry anak keduanya yang pilot itu, Ferry, de zoon van Oom Paul. Pak Paul minta dibacakan kitab Mazmur. Oom Paul vroeg om voorgelezen te worden uit Psalmen. Dan itu luar biasa. En dat is iets zeer buitengewoon. Gak minta yang lain. Hij vroeg geen andere vers of bijbel. Ferry, Alleen maar dat woord. Ferry sempat berhenti sebentar. En Ferry stopte op een gegeven moment. Setelah baca sekian pasal, Toen hij enkele hoofdstukken had voorgelezen. Paul bilang, lagi. En dan Paul zegt van, ga verder, ga verder. Berapa jam Bina setelah itu Bapak pergi? 5 jam setelah itu. En 5 uur nadat het werd voorgelezen, daarna is hij teruggegaan naar de Heer. Berapa kali ada orang meninggal terus kita tanya, Er zijn een paar keer voorgekomen toen iemand is overleden dat we hem of haar vroegen. dia makan apa terakhir sebelum meninggal? Wat heeft hij of zij als laatste gegeten voordat hij is gestorven? Tapi saudara kita ini dia hanya mau firman. Maar Oom Paul die heeft gekozen om het woord van God als laatste voedsel te ontvangen. Semua yang kita alami Tuhan Yesus sudah alami. Alles wat wij hebben meegemaakt als mensen heeft God, Jezus Christus ook als mens. Maka itu jangan ada seorang pun di antara kita terus sedih hidupnya. Oh, aku paling menderita, aku paling susah di antara semua orang. Dus laten we niet zeggen van, oh ik heb de meeste problemen of de grootste verleiding van iedereen over deze wereld. Enggak, Yesus yang paling susah. Jezus Christus heeft het ergste meegemaakt van ieder van ons. Jadi mulai hari ini, Dus laten we vanaf vandaag de dag, jangan ada berkata, aku paling menderita sebelumnya. Enggak. laten we niet durven uit te spreken, oh ik heb het ergste meegemaakt. Tuhan Yesus mengalami semuanya. Jezus Christus weet daar alles van. Inilah Natal. En dit is ook kerst. Dia angkat semua dosa kita. Hij heeft alle zonden op zich genomen. Ayat terakhir, En het laatste vers, Yohanes 1 ayat 29. Johannes 1, 29. vers 29.
Hari itu Tuhan Yesus muncul, Op die dag ya, verscheen Jezus Christus di kumpulan orang banyak yang mendengarkan Yohanes Pembaptis khotbah. kwam Jezus Christus tot een grote groep mensen op het moment waar Johannes de Doper aan het preken was. Begitu Yohanes melihat Tuhan Yesus, Op het moment dat Johannes de Doper Jezus Christus zag aankomen, dia berteriak, hij schreeuwde uit. "Lihatlah anak domba Tuhan yang menghapus dosa Hij dunia." zei, kijk, riep hij, het offerlam van God. Saya mau cerita sejarah kerajaan Romawi. Ik wil met jullie een stukje geschiedenis over het Romeinse Rijk vertellen. Sama seperti di semua negara di dunia, Zoals vele landen in de wereld, kalau ada orang tertangkap dan terbukti bersalah lalu diadili di pengadilan, op het moment dat iemand schuldig wordt bevonden en wordt veroordeeld in de rechtszaal, harus ada pengacara atau pembela atau tidak? moet er een verdediger of getuigenis zijn, ja of nee? Di Belanda pakai apa? Pengacara, pembela, advokat. Advocaat. Ya, ada tidak? Is dat daar aanwezig, ja of nee? Harus atau tidak? Moet dat, ja of nee? Nah, buat Romawi zaman itu, Voor de Romeinen in die tijd daarentegen pembela itu disebut domba, anak domba. op dat moment wordt er zeggen van het lam. Kalau saudara baca sejarah Romawi zaman itu, Als we teruglezen in de tijd van de Romeinen, pengacara atau pembela di zaman itu mahal sekali biayanya. een advocaat of iemand die verdedigt, kost heel veel geld in die tijd. Semua pengacara di zaman itu selalu minta bayaran satu rumah. En elke keer als men wordt gevraagd, vraagt ze als tegenbetaling een huis. Kenapa harganya harus satu rumah? Maar waarom moet de prijs een huis zijn in die tijd? Karena kalau sampai pengacara ini kalah di pengadilan, Want op het moment dat deze advocaat verliest in de rechtspraak, sebagai anak domba, als een lam functionerende, dia harus menggantikan orang ini untuk disalib mati. hij moet voor deze persoon in de plaats komen om gekruisigd te worden. Maka itu untuk menjaga keluarganya yang dia harus mati itu, keluarganya punya rumah sekarang. Dus om te voorkomen dat zijn gezin of familie geen huis heeft, vraagt hij vaak om een huis terug. Saudara masih ingat waktu Tuhan Yesus diadili Pilatus? Herinner je zich nog toen Jezus Christus werd veroordeeld door Pilatus? Setelah diusut semuanya nggak ada salahnya orang ini, Toen hij elke keer werd veroordeeld en geen fout werd gevonden. lalu Pilatus mengumumkan En toen werd er een uitspraak uitgeroepen mencari anak domba buat Tuhan Yesus, om een lam, hetzelfde lam te kunnen zoeken voor Jezus Christus. pengganti hukuman mati itu. Om degene te kunnen vervangen, mocht hij toch schuldig of niet schuldig bevonden. Pilatus menyerahkan siapa? En wie gaf Pilatus aan hem over? Wie was dat? Barabbas. En dat was Barabbas die daarvoor in de plaats was. Barabbas ini penjahat terkenal dan sadis. En Barabbas was bekend als een zeer slechte persoon. Jadi kalau rakyat bilang salibkan Barabbas, Dus op het moment dat de menigte zegt van kruisig Barabbas, maka Yesus bebas. dat betekent dat Jezus vrij uitgaat. Nah itu hukum Romawi. En dat is de rechtspraak van in de Romeinse tijd. Jadi misalnya saya terdakwa, Dus vaak als ik word beschuldigd, maka keluarga saya, teman-teman saya akan bertanya kalimat ini. dan zal de vrienden of de mensen om me heen het volgende vragen. Dan kamu sudah punya anak domba atau belum? Er wordt gevraagd, heb je al een advocaat of een lam voor in de plaats, ja of nee? Artinya apa? Wat betekent dit eigenlijk? Siapa yang akan gantikan saya? Wie zal mij dan vervangen op dat moment? Jadi ketika Yohanes Pembaptis pagi-pagi melihat Yesus datang, Dus op die ochtend toen Johannes de Doper Jezus Christus zag aankomen, lihatlah anak domba Tuhan yang menghapus dosa dunia. en dan zei hij, zie het lam Gods dat de zonde van de wereld wegneemt. Ngerti sekarang arti anak domba? Begrijpt u nu wat het betekent? Wat dit zegt? Pengganti. Dus de zonde, degene die de zonde wegneemt. Jangan pulang dari tempat ini Dus ga niet huiswaarts vanaf deze plek, tanpa saudara berkata, zonder dat je tegen jezelf zegt, aku siap jadi anak domba untuk siapa saja. ik ben bereid om een lam van ieder ander te kunnen worden, wie dan ook. Kok enggak amin? Waarom zeg je met amen? Takut dikorban. Ik word gepredikt hier. Ini Natal. Dit is het principe van kerst. Oh, wajah saudara itu nggak percaya. Ik zie dat vele gezichten hier nog twijfelen. Dapat kain tembok.
kijken heel strak voor zich uit als een muur. Harusnya, oh iya. Je moet zich eigenlijk verbazen, is het echt waar? Oke, saya buktikan terakhir ya. Oké, ik zal het anders Jangan illustreren. lupa ketan kelapa. Ketan kelapa, jangan lupa. Ketahuan ya. Saudara, Broers en zusters, masih ingat Yohanes 3:16? herinner zich nog Johannes 3:16? Iya, Yohanes 3:16 masih ingat tidak? Je herinnert me toch? Ja of nee? Kalau saudara nggak ingat berarti saudara belum percaya Tuhan Yesus. Als je dat niet herinnert, dat betekent dat je nog niet gelooft. Karena begitu besar kasih Tuhan kepada dunia ini. Want de liefde van Jezus Christus is heel groot voor de wereld. Dan Is dat waar of niet? ternyata rasul yang sama yaitu Yohanes En dus ook de discipel, dat is Johannes, menulis di 1 Yohanes 3:16. die heeft geschreven in 1 Johannes 3:16. Beda ternyata. Het is heel anders blijkbaar. Lihat, baca. Sebetulnya ini ayat terakhir ya Yohanes 1:29. Yang terakhir seharusnya 1 Yohanes 3:16. Nggak cepetan. Seharusnya tadi saya mau baca Yohanes 1 ayat 29 itu ayat terakhir. Karena saudara nggak ngerti ya saya tambah satu ayat lagi gitu maksudnya. Ik had eigenlijk een ander vers voor jullie willen lezen, maar aangezien velen het niet begrijpen, heb ik besloten om iets anders voor te lezen. Ya. 1 Yohanes 3:16. 1 Johannes 3:16. Luar biasa. En dat is buitengewoon. Ditulis di angka pasal yang sama. Die wordt geschreven in dezelfde, Angka 3 angka pasal yang sama. in dezelfde hoofdstuk, vers. Dan di ayat yang ke-16 angkanya sama. En ook dezelfde vers, vers 16. Tapi ada arti yang luar biasa. Maar er is een betekenis die zeer buitengewoon is. Maka itu Natal tidak ada artinya. Dus er is ook geen enkele betekenis. Hanya untuk aku. Terima kasih Tuhan aku diselamatkan. Terima kasih aku dapat kado Natal. Het is niet alleen maar dat we zeggen van dankjewel dat je een cadeau aan mij gegeven hebt, als het voor jezelf is. Natal akan punya arti. Kerst heeft een andere betekenis. Kalau 1 Yohanes 3:16 kita genapi di hidup kita. Als 1 Johannes 3 daadwerkelijk, vers 16 daadwerkelijk in ons leven Coba aanwezig is. bacakan. Laten we dat lezen. 1 Johannes 3 vers 16. Door het voorbeeld van Christus, die voor ons gestorven is, weten wij wat echte liefde Tunggu. is. Ya. Jadi kalimat pertama itu sama persis Yohanes 3:16. Dus de eerste zin is precies hetzelfde als het vorige vers. Tapi setelah titik 2, Maar het tweede gedeelte, jadi kita pun wajib menyerahkan nyawa kita untuk saudara-saudara kita. daarin staat daadwerkelijk dat we ook juist ons leven moeten opgeven voor de mensen om ons heen. Want er staat geschreven, daarom moeten ook wij ons leven opofferen voor onze broeders. Nah, coba bahasa Belanda ini. Dalam bahasa Inggris nggak pakai kata must tapi auto. Dalam bahasa Indonesia tidak pakai kata harus tapi wajib. Sebenarnya ada perbedaan nggak? Must dan auto kalau Inggris. Must. Wij. Beda nggak? Ya, jadi mana? Beda ya. Jadi pakai kata ini wajib, bukan harus. Dus het gaat niet om moeten, maar we zijn juist, wordt van ons verwacht dat we dat doen. Verplicht zelfs. Ini luar biasa. En dat is buitengewoon. Jadi untuk orang-orang yang belum percaya Tuhan Yesus, Dus voor degenen die nog niet in Jezus Christus geloven, saudara tidak boleh berdoa Yesus mati lagi untuk saudara begitu. je mag niet gaan bidden dat Jezus Christus weer opnieuw sterft voor ons. Tapi kita yang mati untuk mereka. Maar wij moeten juist ons offeren om te sterven voor de mensen om ons heen. Saya akan beri kesaksian yang terakhir ini. En ik wil natuurlijk de laatste getuigenis geven. Tanggal sebentar 11 November yang lalu, 16 november jongsleden. saya bersama istri saya diundang makan oleh salah satu pengusaha Ik heb mijn vrouw werd uitgenodigd door een van de zakenman di restoran Jepang di Surabaya. in een Japans restaurant in Surabaya. Lagi makan, Terwijl we aan het eten waren, Roh Kudus gerakkan saya untuk melihat salah seorang pelayan di restoran ini. bewoog de Heilige Geest mij om een van de personeelsleden te doen. Saya bilang, Tuhan, restorannya lagi rame, saya nggak mau ganggu dia kerja. En ik zei tegen de Heilige Geest van, of Heer, ik kan dit niet doen, want het is heel erg druk in het restaurant. Tapi Roh Kudus, kamu harus bicara. Maar de Heilige Geest dwong mij
sta klaar. Tapi gimana cara masuk? Maar hoe kan ik deze persoon benaderen? Sambil makan, sambil cerita-cerita dengan yang ngajak makan, Terwijl we aan het eten met elkaar aan het praten waren, mata saya terus melihatin orang ini. letten mijn ooghoeken de hele tijd waar deze persoon aanwezig is. Akhirnya dia berhenti karena dia harus ngelapin sendok garpu semuanya. En op een gegeven moment stond hij stil omdat hij de bestek moest schoonvegen. Langsung saya berdiri. En meteen ging ik staan. Nah, yang ngajak saya makan tanya, En degene die mij had uitgenodigd om te eten, die vroeg aan mij. tapi yang jawab istri saya. Maar degene die het antwoordde was mijn vrouw. Saya dengar istri saya bilang, En ik hoorde wat mijn vrouw zei. oh biarin Kodim pasti akan nangkap jiwa itu. Oh, laat Cordem zijn gang gaan. Hij is vast bezig om zielen te winnen. Cepat saya bicara dengan dia. En ik ging naar de persoon en sprak snel tot hem. Papamu kemana? En ik vroeg aan hem, waar is je vader? Matanya berkaca-kaca. En zijn ogen begonnen te glinsteren. Dan dia letakkan sendok yang dia pegang. En hij liet de bestek op die hij had laten vallen. Tidak tahu om ada di mana. En hij zei van, ik weet niet waar hij is. Sampai saya tanya, dia jawab saya masih bingung. En toen hij de antwoord op gaf, was hij nog steeds verward. Tapi saya punya 4 adik. Dia cerita sendiri. Maar hij zei vervolgd op een gegeven moment, maar ik heb nog 4 jongere broers of zusjes. Loh, kamu anak keberapa dari papa ini? En ik vroeg aan hem van, de hoeveelste kind ben je van je vader? Saya anak tunggal. En hij zei van, ik ben enigskind. Nah, yang 4 ini? En deze overige 4 dan, hoe zit het Nangis. daarmee? En hij begon te huilen. Mama saya menikah 4 kali. Mama saya menikah 4 kali. Mijn moeder is 4 keer hertrouwd geweest. Adik saya nomor 2, nomor 3 itu satu papa. Mijn tweede jongste broer of zus en de derde komen van een andere vader. Adik saya keempat itu bapak yang lain. En de vierde komt weer van een andere vader. Dan adik saya kelima sekarang baru umur 1 tahun, bapak yang lain. En de vijfde jongste broertje of zusje komt weer van een andere vader vandaan. Wah, ini luar biasa. En ik schrok daarvan. Ik zei, Bukan cuma itu masalahnya. maar dat was niet het enige probleem. 5 anak ini gak sekolah semua. En al deze 5 kinderen hadden geen school of studie genomen. Tidak punya akte lahir semua. Heeft geen geboorteactes. Gak punya identitas. Dus ze hebben ook geen identiteit. Saya tanya, En ik vroeg op kerja apa? wat voor werk doet je moeder dan? Di Nengro. En hij zei van in een nachtclub. Saudara, ini luar biasa. Nogmaals, dit is ook heel bijzonder. Dengan pertolongan Tuhan. Met de hulp van God. Dalam waktu 10 hari. Binnen 10 dagen. Tuhan tolong pakai saya. Gebruikte God mij om mij te helpen. Gara-gara ayat ini. Vanwege dezelfde vers. Yuk 1 Yohanes 3:16. 1 Johannes 3 vers 16. Sekarang mereka berlima punya akte lahir. En nu, vandaag de dag, hebben deze 5 personen uiteindelijk een geboorteakte kunnen Anak yang pertama punya KTP. En de eerste heeft ook een identiteitsbewijs. Saya tanya, kalian tinggal di mana? En ik vroeg opnieuw aan hem van, waar wonen jullie dan? Mama sewa kamar kecil. Onze moeder die huurt een kleine kamer. Kami tinggal berenam. En wij wonen met z'n zessen daar. 1 bulan bayar 600.000. Jadi berapa euro? Elke maand betalen we 600.000 roepia. Berapa euro? 40 euro ongeveer. 40, 50. Kamar mandi dan dapur di luar. En de keuken en de badkamer waren buiten de kamer. Hidup mereka diubah Tuhan sekali. En hun leven is door de Heer heel erg veranderd. Banyak orang-orang seperti itu di sekitar kita. Er zijn er vele mensen zoals hun om ons heen. Pasti saudara pernah ketemu di sekitar kita. Ada 1 mama, 4 anak, bapaknya beda-beda. Maaf saya berkata. Misschien zeggen we van, oké, zijn we misschien in dezelfde situatie om ons heen tegenkomen. Maar helaas, ik moet jullie teleurstellen. Itu tugas kita. Het is nog steeds onze taak om dat soort mensen te Jadi blijven. lagi sekali saya berkata, En nogmaals zeg ik jullie, Natal tidak ada artinya kerst heeft geen enkele betekenis tanpa kita siap jadi anak domba buat orang lain. als wij niet bereid zijn om als lam te functioneren voor de mensen om ons heen. Jadi kalau saudara berkata Selamat Natal, Dus als we tegen elkaar zeggen, prettige kerstdagen, harus diubah oleh hari ini.
moet je dat veranderen vanaf vandaag. Selamat jadi anak domba buat orang lain. Zodat wij ook mensen om ons heen kunnen helpen als lam kunnen Ayo verliezen. ngomong di kanan. Zeg om je heen. Siap jadi anak domba. Ben je bereid om lam van God te zijn? Ja of nee? Jadi artinya diapakan? Dus betekent Siap disate dan dibuli. bereid zijn om het uit te voeren. Sate dan dibuli. Karena anak domba kan empuk kalau disate. Siap jadi korban? Zijn je bereid? Tepuk tangan buat diri sendiri. Itu anak. Yesus jadi seperti kita. Jezus is geworden zoals we. Maka kita pun jadi seperti Yesus Dat wij zelf ook zoals Jezus kunnen zijn. untuk dikorbankan. Zodat we ook een offer kunnen zijn voor de mensen om ons heen. Tuhan memberkati kita. God zegen jullie allemaal. Jadi selamat Natal pada artinya selamat jadi korban jadi anak domba buat Ja, Allah. wens elkaar geluk dat we een lam kunnen zijn voor de mensen om ons heen. Luar biasa. Buitengewoon. Mulai hari ini banyak orang diselamatkan Vanavond nog vandaag zullen vele mensen gered worden. karena kita tidak pelit. En dat we niet te gierig zijn. Betul? Ja, Karena kita akan dikorbankan. dat wij Luar biasa.